Het bloed druppelde no van de steen. Van het binnenplein toont de laatste echo van de biel verdween in de dodelijke stilte die het Topkapi-paleis omhulde. Het was de dageraad van 1640. In Istanbul ontwaakte zonder te weten dat haar keizer die 17 van zijn eigen broers had laten executeren. Murad I, de sultan van de terreur, bleef bewegingloos staan voor de verminkte lichamen. Zijn donkere ogen weerspiegelden een dorst naar bloed, die zelfs de dood niet kon lessen. Zijn handen nog trillend van de moorddadige woede, hielden een decreet vast dat zijn naam voor altijd in de geschiedenis zou bezegelen als de meest bloedige en gestoorde heerser die het Ottomaanse Rijk ooit had gekend. Maar wat de kroniekschrijvers van die tijd niet durfden op te tekenen, wat slechts werd gefluisterd in de donkerste hangen van het keizerlijke harem, was een nog duistere waarheid. Murad I koos niet alleen vrouwen voor zijn privévertrekken. Geboren in 1612, op het hoogtepunt van de Ottomaanse pracht, was Murad I op 11-jarige leeftijd op de troon gekomen, te midden van de chaos van een ineenstortend rijk. Zijn moeder, de machtige Kusum Sultan, had staatsgrepen en moorden georchestreerd om haar zoon aan de macht te brengen, rivalen eliminerend met de berekenende kilte van een politieke zwarte weduwe. De jonge sultan groeide op omringd door complotten, verraad en bloed, een opvoeding die zijn psyche onomkeerbaar zou vormen. Gedurende zijn eerste regeringsjaren, terwijl zijn moeder de werkelijke macht uitoefende via een duistere rekenschap, observeerde, leerde en verzamelde Murad in stille woede die decennia later zou exploderen in daden van onvoorstelbare vreedheid. De jonge sultan werd door Europese ambassadeurs beschreven als bezitter van een verontrustende schoonheid. Alabastervel in contrast met diep zwarte ogen als putten, donker haar dat in zede zachte golven over brede schouders viel, en een glimlach die zowel plezier als kwelling beloofde. Zijn imposante gestalte, die ruim 1,5 meter overtrof, intimideerde zelfs de meest ervaren Janitsaren. Maar het was in zijn gebaren, in de manier waarop zijn lange, bleke vingers het ceremoniële dolk aan zijn hoop aaiden, dat de roefzuchtige natuur onthulde die achter het keizerlijke masker hijste. Toen hij in 1623 de volledige controle over het Rijk overnam, begon Murad I aan een terreurcampagne, die de structuur van de Ottomaanse macht voor altijd zou veranderen. Zijn eerste doelwitten waren de rebellen rennende Janitsaren, die elite soldaten die zijn gezag hadden durven betwijfelen tijdens het rekenschap. Maar zijn executies volgden niet de traditionele protocollen van de Ottomaanse rechtvaardigheid. Murad stond erop elke dood te aanschouwen, de metalen heur van vers bloed te reiken, de laatste stuiptrekkingen van het leven te observeren, die uit het lichaam van zijn slachtoffers wegvloeiden. De verslagen van Ahmed Effendi, paleissecretaris, beschrijven een sultan die lachte als een demon, terwijl hij de executies gadesloeg, zijn pupillen verwijt van een opwinding die verder ging dan louter wraakzucht. Tijdens deze publieke executies begonnen de naaste hovelingen iets verontrustends op te merken in het gedrag van Murad I. Zijn ogen richtten zich niet alleen op de daad van de dood, ze doorzochten de lichamen van de veroordeelden met een intensiteit waardoor de toeschouwers ongemakkelijk wegkeken. Bijzondere aandacht werd besteed aan de jongere soldaten, wiens jeugd en schoonheid tragisch contrasteerden met de brutaliteit van hun lot. De sultan beval dat deze jongeren voor de executie ontkleed werden, beweerde dat het nodig was om te controleren of ze geen verborgen wapens droegen. Maar zijn handen bleven te lang op de lichamen rusten, tastend naar door angst gespannen spieren, voelend aan de versnelde hartslag van harten die op het punt stonden voor altijd te stoppen. Het eerste concrete bewijs van wat bekend zou worden
als het stille skandaal van het harem kwam in die 16 toes. Toen Mehmet, een jonge janitsaar van slechts 17 jaar, plotseling werd overgeplaatst van de militaire kampen naar de privévertrekken van de sultan. Officieel was Mehmet gepromoveerd tot persoonlijke lijfwacht van Murad V, een positie van grote eer die een bron van trots voor zijn familie zou moeten zijn. Maar toen Hussein Effendi, de hoofdeunuchen van het harem, discreet werd ondervraagd over de aanwezigheid van de jonge soldaat in de vrouwenverblijven, was zijn antwoord een oorverdovende stilte gevolgd door een waarschuwende blik, die het bloed van de ondervrager deed stollen. De maanden die volgden brachten een reeks jonge soldaten die mysterieus verdwenen uit de militaire gelederen, om weer op te duiken als speciale bewakers van de sultan. Ze deelden allemaal vergelijkbare kenmerken, in leeftijd tussen 15 en 19 jaar, een atletische bouw, delicaat gelaatstrekken die het vrouwelijke naderden, en een onschuld in hun ogen die brutaal contrasteerde met het geweld dat hen omringde. De dossiers van Siladar Mehmet Aga, bewaard in de geheime archieven van Topkapi, onthullen dat deze jongeren werden onderworpen aan rituelen van zuivering, voordat ze in dienst van het keizerrijk traden, geparfumeerde baden die uren duurden, volledige ontharing van het lichaam, en de toepassing van aromatische oliën, die traditioneel waren gereserveerd voor de concubinen van de sultan. De transformatie van Murad V tijdens deze periode werd gedocumenteerd door zowel interne als externe waarnemers. De Venetiaanse ambassadeur, Alvise Contarini, schreef in zijn diplomatieke verslagen dat de sultan een ziekelijke obsessie voor mannelijke jeugd had ontwikkeld, die elke rationele of religieuze verklaring te boven hing. Zijn beschrijvingen schetsen een verontrustend beeld. Murad V eiste dat zijn speciale bewakers hem op elk moment vergezelden, zelfs tijdens audiënties met buitenlandse hoogwaardigheidsbekleders. Deze jongeren werden strategisch rond de keizerlijke troon geplaatst, gekleed in zijden gewaden die armen en benen blootlieten. Hun jonge lichamen vormden een menselijk kader rond de imposante figuur van de sultan. Maar het was nachts dat de geruchten wanhopige fluisteringen werden in de gangen van het paleis. De vrouwen van het harem, traditioneel de enigen met toegang tot de privévertrekken van de sultan, werden geleidelijk vervangen door de jonge soldaten. Gulbahar Sultan, een van de favoriete concubines, werd dood aangetroffen in haar vertrekken onder mysterieuze omstandigheden, nadat ze heftig met de sultan had gediscussieerd over de aanwezigheid van de jongens in het harem. Haar dood werd officieel toegeschreven aan een plotselinge koorts, maar de sporen van wurging om haar nek vertelden een heel ander verhaal. De meest verontrustende verslagen komen uit de geheime dagboeken van Dr. Lorenzo Bernini, een Italiaanse arts die kortstondig diende aan het Ottomaanse hof in Zerin. Zijn aantekeningen, eeuwen later ontdekt in een klooster nabij Venetië, beschrijven medische onderzoeken die hij gedwongen werd uit te voeren op de jonge wachten van de sultan. Bernini schreef in het Latijn, in een poging de grafische aard van zijn bevindingen te verhullen. De lichamen van deze jongeren vertonen tekenen van trauma consistent met langdurig seksueel geweld. Hun wonden, zowel fysiek als psychologisch, spreken van misbruik dat het menselijk begrip tart. De sultan dringt erop aan dat ik ze wekelijks onderzoek, niet om ze te behandelen, maar om er zeker van te zijn dat ze geschikt voor de dienst blijven. Moge God mij vergeven voor mijn stilzwijgende medeplichtigheid aan deze gruweldaad. Naarmate de jaren verstreken, nam de paronie van Murad volk exponentieel toe, gevoed zowel door zijn geheime schuldgevoel als door de echte samenzweringen die in het paleis broeden. Hij begon verraad te zien in elke schaduw, opstandigheid in elke afwijkende blik.
Zijn executies werden frequenter en uitgewerkter, alsof het wegnemen van levens zijn verdorven ziel op de een of andere manier kon reinigen. In 1646 beval hij de executie van meer dan 400 janitsaren op één dag, bewerend dat ze tegen hem hadden samengespannen. Maar degen die de slachting hadden meegemaakt, vertelden een ander verhaal. De sultan was woedend geworden toen hij ontdekte dat verschillende van zijn speciale bewakers 's nachts hadden geprobeerd te ontsnappen uit het paleis. De ware aard van de privévertrekken van Murad Volk werd gedeeltelijk onthuld door het getuigenis van Osman, een jonge Enis die in 1606 wist te ontsnappen uit het paleis. Zijn verslagen opgetekend door Jezuïten missionarissen in Istanbul beschrijven een reeks ondergrondse kamers verbonden met de vertrekken van de sultan, versierd met rode zijden en muskuswierook, die de geur van bloed en terreur die de lucht vulde niet kon maskeren. In deze kamers, aldus Osman, hield Murad Volk zijn jonge favorieten vastgeketend als dieren, voedde hij ze met zijn eigen handen, fluisterde hij beloften van vrijheid die nooit zouden uitkomen. De sultan sprak met hen, zoals een geliefde spreekt met zijn geliefde, herinnerde Osman zich, zijn handen trillend zelfs jaren na zijn vlucht. Maar zijn kussen waren beten, zijn strelingen waren verwondingen, en zijn liefde was een vorm van langzame dood. Hij zei dat hij hen zuiverde, dat ze door de pijn waardig zouden worden van Allah. Maar hun kreten van kwelling weerklonken door de kamers als onbeantwoorde gebeden, en hun lichamen verzwakten, terwijl hun zielen uiteenvielen. De compleet moral verwerping van Murad Volk werd duidelijk tijdens zijn militaire campagnes, met name tijdens de herovering van Bagdad. Zijn militaire overwinning werd overschaduwd door de verslagen van zijn persoonlijk gedrag tijdens het beleg. Veteranen fluisterden over hoe de sultan persoonlijk jonge krijgsgevangenen selecteerde, bewerend dat ze in zijn privétent zouden worden ondervraagd. Deze jongeren werden nooit meer levend gezien, maar hun verminkte lichamen werden dagen later gevonden, op manieren die martelingen suggereerden, die elke militaire of strategische noodzaak te boven hingen. Op dit punt van onze reis door dit duistere en verontrustende verhaal, sta mij toe even te pauzeren om iets belangrijks met u te delen. Als dit verhaal uw ziel raakt, als u voelt dat u meer verhalen als deze moet kennen, historische waarheden die door tijd en angst zijn begraven, dan nodig ik u uit om lid te worden van onze community. Abonneer u op het kanaal en activeer het belletje voor meldingen, want de geschiedenis zit vol met zulke geheimen, met waarheden die weinigen durven te vertellen. Samen zullen we deze vergeten verhalen opgraven en een stem geven aan degenen die door macht en hypocrisie zijn tot zwijgen gebracht. Uw abonnement is niet alleen een klik, het is een stem voor de historische waarheid, hoe verontrustend die ook mag zijn. Nu laten we onze afdaling in de afgronden van de menselijke ziel voortzetten. De triomfantelijke terugkeer van Murad Volk naar Istanbul werd gekenmerkt door openbare vieringen, die het privé-horror verhulden, dat in de keizerlijke vertrekken toenam. De militaire overwinning had zijn megalomane ego nog meer aangewakkerd, hem ervan overtuigend dat hij werkelijk de vertegenwoordiger van Allah op aarde was, gemachtigd om elk leven te nemen of elk lichaam te schenden dat hij wenste. Het was in deze periode dat hij wat hij noemde een zuiveringsacademie oprichtte, een sinistere instelling, waar jonge soldaten werden getraind om de sultan persoonlijk te dienen. De uitgavenregisters van het paleis uit die periode onthullen eigenaardige aankopen,
die licht werpen op de aard van deze academie, kettingen van fijn hout, zijden kussens geparfumeerd, met exotische oliën, medische folterinstrumenten vermomd als trainingsapparatuur, en aanzienlijke hoeveelheden opium en andere drugs, die aan de jongeren werden toegediend, om ze gehoorzamer en ontvankelijker voor de keizerlijke training te maken. Murad Volk zelf superviseerde persoonlijk elk aspect van deze training. Zijn aanwezigheid veranderde basale militaire oefeningen in perverse rituelen van dominantie en vernedering. Hassan, een van de weinigen die deze academie overleefden, wist in Zekko Sultant, en zijn verslagen werden in het geheim gedocumenteerd door Ahmed Celebi, een moedige schrijver die zijn leven wachtte om deze getuigenissen te bewaren. Volgens Hassan begon de training voor zonsopgang, waarbij de jongeren gedwongen werden te baden in ijskoud water, terwijl de sultan toekijkte, zijn ogen elke bocht van hun jonge lichamen afskanden, met een intensiteit, waardoor de jongens meer van angst dan van kou trilden. Daarna kwamen de flexibiliteitsoefeningen, vernederende houdingen, die niets te maken hadden met militaire conditie en alles te maken hadden met het voorbereiden van deze jongeren om te voldoen aan de perverse verlangens van hun keizer. Hij zei dat onze lichamen tempels van Allah waren en dat hij als sultan het recht had om in die tempels te aanbidden, zoals hij goed achtte, herinnerde Hassan zich, zijn stem brekend zelfs jaren later. Maar zijn aanbidding was heiligschennis, zijn gebeden waren godslasteringen, die hij fluisterde, terwijl hij ons verkrachtte. Sommigen van ons probeerden in het begin weerstand te bieden, maar hij had methoden om onze wil te breken. Drugs die onze lichamen verraden, martelingen die onze geest deden fragmenteren, beloften van vrijheid die altijd werden gevolgd door nieuwe ketenen. De fysieke en morele teleurgang van Murad Volk, de fysieke achteruitgang van Murad Volk gedurende deze periode was even dramatisch als zijn morele verdorvenheid. Portretten uit die tijd tonen een verbijsterende transformatie. De jonge sultan van een schokkende schoonheid was veranderd in een skeletachtig wezen met diepliggende ogen omringd door donkere kringen, haar dat in vettige lokken hing, en een bleke huid die onder het licht doorschijnend leek. Zijn eens imposante en atletische lichaam was geworden tot een mager en nerveus geheel. Zijn handen trilden voortdurend, hetzij door alcohol en drugsmisbruik, hetzij door het gewicht van zijn verzamelde misdaden. De hoofdartsen, wanneer discreet ondervraagd over de gezondheid van de sultan, fluisterden over een ziekte van de ziel die zijn lichaam verteerde. Ibrahim al-Shirazi, de hoofdarts van het paleis, schreef in zijn privé-aantekeningen dat Murad Volk leed aan constante nachtmerries, die hem 's nachts mannelijke namen deden roepen. Zijn beschrijvingen schetsen het beeld van een gekwelde man. De sultan schrikt wakker, zijn lichaam bedekt met koud zweet, smeekbeden uitstortend in talen die ik niet herken. Zijn handen bewegen voortdurend, alsof ze nog steeds iets of iemand aanraken dat hij niet meer kan bereiken. Hij drinkt wijn om te vergeten, maar de alcohol bevrijdt alleen de demonen die hij overdag probeert gevangen te houden. De paranoia van Murad Volk bereikte psychotische niveaus in zijn laatste jaren. Hij begon complotten te zien, zelfs onder zijn jonge favorieten, en beval executies op basis van blikken die hij interpreteerde als uitdagend of gebaren die hij als ongehoorzaam beschouwde. De wisseling onder de jonge soldaten van zijn persoonlijke garde werd alarmerend. Nieuwe gezichten verschenen en verdwenen met een sinister tempel
hun afwezigheid verklaard, door overplaatsingen naar geheime missies, wat iedereen wist dat een eufemisme was voor sommige executies. In januari 914 Ekolk overschreed Murp Evolk en grens die zelfs zijn meest loyale aanhangers niet konden negeren. Tijdens een van de sessies van zijn academie beval hij dat 2 jonge broers, Ibrahim en Selim, van respectievelijk 15 en 17 jaar tegelijkertijd naar zijn vertrekken werden gebracht. Wat die nacht gebeurde, blijft gedeeltelijk een mysterie, maar de kreten die door de gangen van het paleis echoden, waren zo verschrikkelijk, dat zelfs de meest doorgewinterde bewakers zich in stilzwijgend schrik bezonnen. De volgende ochtend kwam slechts een van de broers levend tevoorschijn uit de vertrekken van de sultan, Ibrahim, de jongste, die een menselijke schaal was geworden, zijn ogen leeg en zijn geest duidelijk gebroken. Hij werd dagen later verdronken aangetroffen in de Bosporus, onder omstandigheden die officieel als zelfmoord werden verklaard, maar waarvan iedereen wist dat het een daad van barmhartigheid was om zijn lijden te beëindigen. Het lichaam van Selim werd nooit gevonden, maar geruchten fluisterden dat Murp Evil had bevolen dat hij aan de paleishonden werd gevoerd, als een manier om zijn gezuiverde lichaam aan de natuur terug te geven. Dit incident was uiteindelijk de katalysator voor de vorming van een serieuze samenzwering tegen de sultan. Kazem Sultan, zijn eigen moeder, die haar ogen had gesloten voor zoveel vreedheden, in naam van het behoud van de Ottomaanse macht, begreep eindelijk dat haar zoon een monster was geworden, dat het bestaan van het Rijk zelf bedreigde. Haar geheime dagboeken, eeuwen later ontdekt, onthullen de angst van een moeder die gedwongen werd de moord op haar eigen zoon te overwegen. De demo die ik baarde is niet langer mijn bloed. Allah vergeef me, maar ik moet kiezen tussen een zoon en een rijk, tussen moederlijke liefde en het welzijn van miljoenen onderdanen. Mogen mijn tranen een offer zijn voor deze verschrikkelijke beslissing, maar voordat enige samenzwering zich kon materialiseren, begon het lichaam van Murp Evil zelf in opstand te komen tegen de excessen van zijn verdorven ziel. Zijn orgieën van geweld, gecombineerd met zijn toenemende alcohol- en opiummisbruik, hadden een verwoestende tol geëist op zijn fysieke constitutie. In december 16 Tieter, Nepes, Irenos Seter, begon hij bloed te spuwen tijdens zijn martelingen. Zijn woede-aanvallen werden onderbroken door convulsies die hem urenlang buiten Westen lieten. Dr. Al-Shirazi documenteerde de laatste maanden van het leven van de sultan met klinische details die zowel zijn fysieke achteruitgang als de aanhoudende morele verdorvenheid onthullen. Zijn keizerlijke majesteit bleef de aanwezigheid van de jonge garde eisen, zelfs wanneer hij nauwelijks rechtop kan blijven staan. Gisteren tijdens een van zijn koortsaanvallen greep hij de arm van Yusuf, een 16-jarige jongen, en fluisterde hij beloften van eeuwige vreugde, als de jongen ermee instemde om hem in de dood te vergezellen. De angst in de ogen van de jongen was een levend ding, kloppend als een blootgelegd hart. De dood van Murp Evil, toen die in februari, Nepes, in Tezek, eindelijk kwam, was even sinister als zijn leven was geweest. Officieel stierf hij aan hersenkoorts, een vage beschrijving die alles, van syfilis tot vergiftiging kon omvatten, maar de omstandigheden van zijn laatste dood schilderen een meer verontrustend beeld. Hij werd gevonden in zijn privévertrekken, naakt
en bedekt met verwondingen die zelf toegebracht leken, omringd door de lichamen van 3 jonge soldaten die kennelijk uren voor hem waren gestorven. De verwondingen op de lichamen van deze jongens suggereerden dat Murat Evil zijn laatste uren had doorgebracht met het postuum verkrachten ervan in een laatste orgie van necrofilie, die het absolute hoogtepunt van zijn degeneratie markeerde. Zijn vingers waren nog steeds verstrengeld in het haar van Mahmud, een 18-jarige jonge janitsar die slechts enkele weken eerder tot speciale dienst was gedwongen. De uitdrukking op het gezicht van Murat Evil bij zijn dood werd door degenen die zijn lichaam voorbereiden beschreven als een demonische glimlach van tevredenheid, alsof hij eindelijk het plezier had gevonden dat hij in zijn leven zocht. Wat volgde op de dood van Murat Evil was een zo efficiënte als sinistere operatie van verhulling. Qasem Sultan, handelend met het gezag van de moeder van de sultan en regentes van de nieuwe keizer, de overlevende broer van Murat Ibrahim, beval de systematische vernietiging van alle bewijzen van de privéschandalen van haar zoon. De Academie van Zuivering werd ommanteld, de ondergrondse vertrekken werden verzegeld met steen en cement en alle bedienden die directe kennis hadden van de activiteiten van Murat Evil werden discreet geëlimineerd. De jonge overlevende soldaten van de speciale garde werden verspreid over afgelegen militaire posten aan de grenzen van het Rijk met uitdrukkelijke orders om nooit meer terug te keren naar Istanbul. Velen van hen, getraumatiseerd tot het punt van geen terugkeer, overleefden hun nieuwe posten niet lang. Sommigen bezweken aan alcohol en drugs die ze gebruikten om hun trauma te vergeten. Anderen werden dood aangetroffen onder omstandigheden die op zelfmoord wezen. De weinigen die het overleefden droegen hun heimen mee naar het graf, gekweld tot de dood door herinneringen die geen menselijke geest zou moeten dragen. De begrafenis van Murat Evil was een groots spektakel dat de smerige waarheid van zijn leven maskeerde. Duizenden onderdanen kwamen hun laatste eer betonen aan de krijger-sultan die Bagdad had heroverd en de militaire glorie van het Ottomaanse Rijk had hersteld. Maar onder de officiële rouwenden, zij die de waarheid kenden, heerste een zwijgzame opluchting. Het Rijk was verlost van een monster, maar de prijs van die bevrijding was betaald met het bloed en de tranen van onschuldige jongeren, wier namen uit de officiële geschiedschrijving werden gewist. In de geheime archieven van Topkapi, verzegeld op bevel van Qasem Sultan en meer dan 3 eeuwen niet geopend, liggen de ware verslagen van het bewind van Murat Evil. Documenten die spreken van een man die absolute macht omvormen tot een vergunning voor absolute verdorvenheid, die zijn goddelijke positie gebruikte om verlangens te bevredigen, die zowel de menselijke als de goddelijke wet tarten. Brieven van jonge soldaten die om genade smeekten, medische rapporten met details over onvoorstelbare verwondingen en de eigen woorden van Murat Evil. Momenten van alcoholistische waanzin, waarin hij zijn misdaden bekende met een mengeling van trots en afschuw, die de volledige fragmentatie van zijn sessie onthulde. Ik ben de sultan, had hij geschreven in een van die waanzinnige bekentenissen, en sultan betekent macht over leven
en dood, over lichaam en ziel. Als Allah mijn daden niet goedkeurde, waarom zou hij me dan zulke macht geven? Als deze jongeren niet voor mij bestemd waren, waarom schiep hij ze dan zo mooi, zo puur, zo klaar om te worden bedorven? Ik ben het instrument van de goddelijke wil, zelfs wanneer die wil vereist dat ik de duivel word. Deze woorden, gekrabbeld met inkt, die leek op bloed, op vergeeld perkament, vatten de essentie van de tragedie van Murat Ivat. Een man die wereldlijke macht verwarde met goddelijke autoriteit, die zijn positie interpreteerde als een vergunning om alle grenzen van de menselijke moraliteit te overschrijden. Zijn leven werd een pervers experiment over hoe een mens zichzelf kan vernederen wanneer hij vrij is van alle sociale, morele en wettelijke beperkingen. De erfenis van Murat Ivo blijft een duistere herinnering aan de gevaren van absolute macht, uitgeoefend door een verdorven geest. Zijn verhaal is niet alleen dat van een wrede despoot, maar van een seksueel roofdier dat zijn keizerlijke gezag gebruikte om impulsen te bevredigen die zowel de menselijke natuur als de beginselen van elk geloof tarten. De jonge soldaten die in zijn vertrekken omkwamen waren niet alleen slachtoffers van een tiran, ze waren mensenoffers gebracht op het altaar van een verdraaide seksualiteit, die liefde veranderde in geweld, plezier in marteling en intimiteit in dominantie. In de moderne hangen van Topkapi, nu een museum, lopen toeristen onbewust over de vloeren die ooit besprenkeld waren met het bloed van onschuldige jongeren. Ze bewonderen de keizerlijke rijkdommen, de juwelen en zijden stoffen die een hof sierden, waar schoonheid en onvoorstelbare morele lelijkheid maskeerde.